Hoi, ik ben Glenn. Ik ben een student bij het Fontys in Den Bosch als leraar. En ik ben vanuit vroeger ben ik altijd heel veel bezig geweest met muziek. En ik heb altijd al gehoord dat ik aardig kan zingen. Dus was benieuwd of ik eigenlijk een liedje voor u mocht zingen. En ik wou vragen of u dan uw mening erop wil geven. Ja, dat mag je doen. Maar ga je dan hier staan of ga je dat hier daar doen? Maakt mij allebei niks uit. Dan durf je veel. Kom dan maar hier staan. Hi. Paul. Zo, daar sta je dan. Ja, daar sta ik dan. En wat ga je zingen? Maakt mij niks uit. Mag Nederlands, Engels? Nou ja, ik dacht dat je zelf ook muziek maakte. Nee, ik doe alleen eigenlijk nummers zingen voor anderen. Eén les, doe in de microfoon praten, dan verstaan we je. Okay. Nou ja, laat maar horen. Ik vind het leuk dat je durft. En en wil je dat ik echt kritisch ben? Maakt mij niks uit. Maakt je ook niks uit? Oké, nou ga je gang dan maar. Danny gaat zingen. Was op Danny? Glenn. Kevin, Daan en Glenn. Oké, Glenn gaat zingen. I don't want all the pretty face. I don't want just anyone hurt. I don't want my love to go to waste. I want you and your beautiful soul. You're the one I want to chase. You're the one I want to hold. I'll let all the minute go to waste. I want you to grow beautiful soul. Zou je ook iets in Nederlands kunnen zingen? Ik kan het proberen. Ja, probeer maar, Glenn. Dat versta ik dan wel. Oh, never, nooit meer, zei ik. De laatste keer dat mijn hart weer eens was gebroken. De levensgevaarlijke weg van de liefde, waar ik één keer te vaak in ben gelopen. De strijd leek streden, die ik toch al verloor. De weg naar geluk, op een doodspoor. Mijn hart onbereikbaar, dacht ik blijf maar alleen. Ik had een muur om me heen gebouwd. Daar kwam niemand doorheen. En dan kom jij ineens voorbij. En keert mijn wereld ondersteboven. Ik kan het nog steeds niet geloven. Dat er iemand als jij zo kan houden van mij. Dit gaat nooit meer over. Laat me never, nooit meer, nooit meer los. Nou, kom even op schoot zitten. Ik vind het sowieso heel moedig dat je het durft te doen. Echt heel knap. Maar je doet ook heel erg na. Ja, ja. Dus wat ik zou willen, en wat ik hoorde aan de tweede zin, dat het een van mijn lievelingsnummers is van Replay met Gordon. Ja. Never, nooit meer. Maar dat hoorde ik in de eerste twee zinnen niet. Ik dacht, dat zal wel iets denborstelijks zijn wat je leert op de Pabo. Ja. Maar wat als tip zou ik je geven, je moet het een keer echt opschrijven. Ik ga even uit van het liedje van Replay, want dat is Nederlands. Dan zou je een keer moeten opschrijven en zou je het gewoon moeten voorlezen. En wat je eigenlijk bedoelt te zeggen. En dan moet je nog een keer zingen. Dat zou een tip zijn, want je doet nu te veel na. Ik hoor gewoon dat je Replay en Gordon een beetje nadoet. Dus als je het op zou schrijven en je zou denken, oh ja, dat wil ik wil nooit meer, nooit meer. Dan zou je het anders zingen dan Replay en Gordon tegelijk, tezamen. Ja. En dit is nou precies wat ik in januari ga, nou niet dit, maar wat ik in januari ga doen met mensen uit de zaal. Ga ik gewoon mensen die dat willen doen met mij. Het programma heet Wie stilt. Dat is primeur, hè? Maar zal opletten. Ik let op. Je mag ook iets rechtop er zitten. Ik zei, het heet Wie stilt mijn show. Ja. En dan mag je gewoon komen en dan mag je opgeven. En dan kom je in de zaal met een orkest van 7 man. Dus ik daag je uit om in januari dit nummer, dan zou je never nooit meer. Dan doe ik mee met je als je het leuk vindt. Ja, zo leuk zijn. Okay. Nou, houd je vast, dat is goed. Okay. Echt goed. Heel erg leuk om mee te doen. Succes.